Dat wie 24 januari 1990 hebben we hier een zware storm in de provincie gehad. En er zijn verschillende dingen die hebben daar de gans van te lijden gehad. En deze moeder ik. En die is losrekken, maar er was geen tafershow op dat stuit. En toen is het trots in eigen snelheid er warm draait en uit hemzelf in de brandvlijn. En zo'n doel uit het raak zag je. En ja, dit is er wat roerbleun is. Nou ja, er is natuurlijk wel wat oprijden, maar ja, er is hier een voorzieningje maken dat er nog wat ouderdutsen is. Ik voor de veiligheid. Maar dit is het, ja. En dat is eigenlijk heel spietig. Je wil dat graag horen. Nou ja, je hebt hier een molenpalen waar nog een onderbouw zit. En ja, door ontwikkelingen en ontjouwings in de provincie moest oorstallig worden. En eigenlijk verpleegd worden met de zon. Dan hebben wij in elk geval een locatie achter de hand dat je dat dwang kennen. Je zou in wezen een orenmoene bob opkennen. Ja, je hebt hier weer een moenenpalen, dat heb ik niet overal meer. En een onderbouw. En als er een moene is die erop past, ja, dan zullen die beide dingen bij elkaar gebracht worden kunnen. Ja, want het ziet er nou vanzelfs wat zutterig uit, maar dat wat er nog is, dat is nog altijd Rijksmonument. Ja, het zijn Rijksmonumentale onderdelen die we hier zoeken. En nou ja, daar hebben wij de taak van om die te horen. En dat doen wij, maar juist ook op een manier dat er later nog eens een doel mooi bereikt worden kan.